het is ik. Ik ben super welgezind vandaag, want ik heb mijn nieuwe camera. Yes! Ik heb hem niet sinds vandaag, ik heb hem al een week. Dat ga je misschien al gezien hebben met mijn Instagram, want ik ga nu namelijk nog meer foto's posten dan dat ik nu al doe. Voor de mensen die me niet geloven, mijn Instagram staat hier ergens op het scherm. Neem een kijkje, volg, weet ik veel. Doe wat je wilt. En het gaan dus nu nog meer foto's komen, maar dus in betere kwaliteit door mijn nieuwe camera. Ik ga hier dus een hele video over maken. Vandaag ga ik iets vertellen waarover dat ik dus ook vragen heb gekregen. Ja, oké, als ik iets vertel, staat het omdat ik een vraag heb gekregen. Oké, ik ga hier rond de pot draaien. Geef ik meer uitleg waarom dat je met YouTube zei begon. Ik vind dat jullie toch wel recht hebben op de waarheid. Ik ga er niet te uitgebreid op ingaan. Ik ga het gewoon kort vertellen, gewoon van het begin. Dus ook bijvoorbeeld hoe dat ik Zakka heb leren kennen. Want die vraag stellen jullie ook. Oké, begin bij het begin. Ik zat in vijfde middelbaar. Ik deed niks verkeerd, integendeel. Ik kreeg een beetje scheldwoorden naar mij gegooid. Hoer, slet. Dat ik niet verdiende. Misschien zijn er mensen die te zien hebben. Ik had dus gewoon in plaats van die mensen persoonlijk aan te spreken in het echt, wat dat ik veel beter had gedaan, had ik gewoon toen met mijn oude camera gewoon een filmpje gemaakt van 8 minuten zonder te editen, gewoon niks daaruit geknipt. En ik had dat gewoon op Facebook geplaatst. Dat was in zwart-wit. Dat filmpje duurde 8 minuten lang. Ik zat heel de tijd te praten over van alles. Ik zei heel de tijd hetzelfde en ik heb wel 100 keer in de video snap je gezegd. Voor de mensen waar dat dan nu een belletje drinken, oké, ik schaam me enorm hard voor die video. Ondertussen heb ik die video privé gezet. En dat had ook een beetje te maken met AskFM. Ik had dat toen nog, nu al lang niet meer. Ik ben zo blij dat ik dat verwijderd heb. En ik zat gewoon in een erg onzekere periode over mezelf. Ik had toen niet veel zelfvertrouwen, omdat ze zo'n ding zijn en ik verdiende dat niet. Dus ik had daar een video over gemaakt. En ik had die video gewoon zonder na te denken op Facebook gezweerd, openbaar, zodat ze het kosten zien. Klaar. Waarom had ik dat gedaan? Voor mijn mening te zeggen aan die mensen. Wat dat nu ook doe in YouTube video's. Mijn mening zeggen. Wat dachten de mensen dat ik dat gedaan heb voor aandacht. Wat dat niet waar is. Die video stond erop. Ik was een half uurtje weg of zo. Ik kwam terug en dat had toen ineens 800 likes. Uit het niks. Ik haalde toen maximum op een foto misschien 40 likes als ik geluk had. Dus ik begreep niet van waar dan die likes allemaal kwamen. Ik zag ook heel veel reacties. Ik had veel privéberichten, vriendschapverzoeken. Die video werd gedeeld. En ik begon een beetje bang te worden. Want ik begreep niet wat dat er aan het gebeuren was. En al snel een half uur later waren dat al 2000 likes. En ik was helemaal in de war. Iedereen stelde mij vragen van ja, is alles goed? Mijn familie belde mij op. Ik was de kluts kwijt. Dat was niet de bedoeling. Ik had dat niet daarom gedaan, die video. Ik vond het niet zo positief uiteindelijk. Veel mensen vonden dat wel. Van ze zeggen van ja, respect dat je dat durft zeggen. En kijk echt op naar u. En bij mij gebeurt er hetzelfde, maar ik durf het niet zeggen. En ik had dan ook gepraat over mijn papa dat gestorven was. En het waren er ook veel die daarop ingingen. En dus dacht ik van oké, het zijn echt wel mensen die dat zien als hulp. En ze vragen als ik dat meer wil doen of wil laten staan. Dus dan had ik die video laten staan voor hun. Niet voor mezelf. Toen had ik al besef van oh, het is niet goed. Het wordt te veel bekeken. En al snel ging dat naar boven. Steeg dat al naar 8000 likes. Op school spraken ze mij erover aan. En op de bus bekeken ze mij. In de stad bekeken ze mij. En nog geen dag of 2 later werd ik opgebeld. Door een Nederlandse televisiezender. En die vroegen dan als ik wou gaan praten over die video in hun programma. En dan had ik iets van wow, nee. Ik heb niet daarom die video gemaakt. Niet voor bekend te worden. Zeker niet voor in het programma te zitten. Ik heb dat niet gedaan. En uiteindelijk zijn we nu 3 jaar verder. Die video heb ik privé gezet. Voordat ik het privé zette had dat iets van rond de 30.000 likes. Dat werd duizenden keren gedeeld. En mensen spraken mij aan op straat. Ze herkenden mij daarvan. Maar dat was niet wat ik wou. Ik wou niet herkend worden als iemand die zat te blijten over iets. Die zielig zat te doen. En dus ben ik blij dat die video weg is. Om eerlijk te zijn. Nu, die video heeft natuurlijk niet enkel slechte dingen bij mij opgeleverd. Ineens kreeg ik een chatvenster open. En dat was van Zakka. En die sprak mij aan en die zei dat hij dat een fantastische video vond. Dat ik dat meer moest doen en dat ik daar echt mee moest blijven voortdoen en zo. En toen begonnen wij te spreken en vertelde ik hem alles en met hem dan geskyped en zo. En dan hebben wij echt weken aan een stuk geskyped. Mijn moeder praatte soms mee en wij waren echt goede vrienden. Nu zijn we al die jaren verder en zijn we nog steeds super goede vrienden. Doorheen al die jaren heeft hij mij blijven zeggen van kijk Bo, je moet ook video's maken. Ik heb daar nooit echt op ingegaan, want toen had ik dat zelfvertrouwen er nog niet voor. 2 jaar na die video of zo vroeg Zakka mij ineens van ja kijk Bo, ga je niet een keer meedoen in een video? Ik dacht van oké, ja.
ondertussen voelde ik me al wat beter over mezelf. Ik dacht, oké, ik ga dat doen. En zo gezegd, zo gedaan. Ik deed mee in een video van Zakka. En ik vond dat fantastisch. Dat was super leuk. Dat is echt goed gegaan. Ondertussen heb ik dan in meerdere video's al meegedaan van hem. En ik amuseerde me echt. En toen had ik weer zoiets van, oh, dat is echt leuk om voor een camera te praten. Waarom heb ik daar nooit mee voortgedaan? En toen hadden we dan die video gemaakt van dat West-Vlaams praten. En dat vond ik zo tof. En die video was dus opgevallen bij de krant, bij HLN. En zij hebben dan Zakka eigenlijk gezegd van, kijk, Bo heeft zij ook een YouTube kanaal mee. Ze moet dat doen. Dan had Zakka eigenlijk nog een extra reden om mij te kunnen motiveren voor te beginnen met YouTube. En is hem dat gelukt. En in september had ik dan mijn eerste video. Had ik mijn eigen kanaal. En tot nu toe heb ik er nog geen seconde spijt van gehad. Dus echt, dankjewel Zakka. Dank u dat je mij altijd hebt blijven steunen. Dank u dat je dat nog altijd doet. Ik heb die video niet verwijderd. Ik heb hem gewoon privé gezet. Voor mij alleen. Soms lees ik die reacties nog een keer. En dan zie ik daar heel veel mensen van, ja, aandachtshoer. En oh, je accent is lelijk. Oh, snap je? Oh, dit, oh, dat. Dan lees ik zoveel andere reacties waar dat er staat, oh, respect, heb mij geholpen, heb mijn ogen geopend, dit, dat. Het zijn 10.000 keer zoveel meer positieve reacties dan negatieve reacties. Maar dan nog moest het maar 1 positieve reactie zijn en 1000 negatieve reacties. Dan nog is het goed. Want er is toch positiviteit. En dat is wat we nodig hebben in de wereld. Om dus gewoon te zeggen, die video op Facebook, uiteindelijk heb ik er spijt van. Ja. Moest ik het opnieuw kunnen doen. Ik zou toch juist hetzelfde doen. Het is spijt op een goede manier. Zoals ik al in de vorige video zei. Je mag nergens spijt van hem. Zij blij dat je iets hebt bijgeleerd. Je mag niet boos zijn op jezelf omdat je iets hebt bijgeleerd. Ik heb daar heel veel zelfvertrouwen door gekregen. Ik heb daar ten tweede mijn echte vriend door leren kennen. En ik was aangenaam verrast. Er zijn nog veel mensen die mij daar nu zeker nog vooruit lachen voor die video. Ik geef jullie ten volle alle recht daarvoor. Want ik lag mezelf daar ook veel voor uit. Soms bekijk ik dat opnieuw en denk ik echt van, oh nee, heb ik dat echt gezegd? Heb ik dat echt gedaan? Misschien maak ik nu een heel grote fout door deze video te maken en door dus toe te geven dat ik dat was. Want veel mensen waren dat sowieso al vergeten. Dus misschien maak ik nu een grote fout. Misschien juist niet. Het kan me eigenlijk allemaal niet veel schelen. Ook. Willen jullie dus meer zien met de nieuwe camera? Zeker abonneren. Willen jullie meer foto's zien met de nieuwe camera? Zeker ook mijn Zeker ook mijn Instagram volgen. Mijn Instagram ga hier nog een keer ergens opkomen. Anders staat hieronder in de link. Voeg mij zeker ook toe op Snapchat. Vragen, video's, voorstellen. Alles is welkom. Dank u voor alles. Dank u voor het kijken. Liken mag, subscriben mag. Denk aan mijn schattige broer en zus. Ik weet niet waarom dat ik dat doe met mijn hand. En ja, tot dat ik er weer zie. Doei.